Dus voor he had this testimony had hij deze getuigenis. that he pleased God. Dat hij God tevreden, So not after, maar niet daarna. not then, Niet toen. before. Daarvan tevoren. That's why he says Enoch was was ever under the influence of Jesus. Daarom zegt het, Enoch was altijd onder de invloed van He Jezus. reflected Christ's character, Hij reflecteerde Christus zijn karakter. exhibiting the same quality in goodness, Hij liet dezelfde kwaliteiten in goedheid zien. mercy, tender compassion. In genade, in tender mercy zeggen we altijd. Oké. In genade en in compassie. Sympathy, forbearance, In meekness. sympathie en in het volharden in zijn nederigheid. Humility and love. En liefde. His association with Christ day by day Zijn associatie met Christus dagelijks transformed him in the image of him with who? maakte dat hij zich veranderde in de Image. in het beeld Yes. van degene die hij volgde. He was so intimately connected. Hij was zeer intiem verbonden. Yes. So when we see this, brothers, Dus wanneer wij dit zien, broeders, that is where we must come. daar is waar we moeten komen. Reflecting the image of Jesus. Het reflecterend van het beeld van Christus. That is the seal. Dat is de zegel. Christ's character, Christus karakter. his name, Zijn naam. written in our foreheads. Geschreven in onze woorden. Revelation 14 verse 1. Openbaring 14 vers God 1. wants to mold us in his character. God wil ons vormen in zijn karakter. So if